Zo'n 1 januari is Dantumediel weer een zelfstandige organisatie. Daarvoor werken ze geer met Noord-Eerst-Friesland. Na 2 maanden wordt het gemeentebestuur nu confronteren met flinke achterstanden. Zo zitten 400 mensen te wachten op een oordeel over een WMO-aanvraag voor bijgelijks een rolstoel of traplift. Deze achterstanden, hier een effers wethouder Romy Kempenaar, net eerder onder het licht gebracht worden kind. Omdat van tevoren net een evaluatiegesprek doet, die doet op het moment dat alles al rond is. Dus er is geen enkele partij die dit graag wil. Dit is iets dat we verschrokken, daar rennen we nooit zien aan. Het is echt geen vingerwezen, wat ik continu zei, want er is net een gemeente, een directie of een college die het graag achterstaan wil. Wie zijn wie lost het in dit huis op? Wie heeft geld onder hier vragen? Het zijn kwetsbare inwoners, dus we gaan er zo snel mogelijk mee bezig. Van de 60 ambtenaren die het nij oornaam binnen is een groot pad jongerijn. Daarom is het idee nou een jongerijnrie in te stellen. Dat wordt een soort werkpool van jongeren die nieuwe innovatieve ideeën brengen kunnen, maar die ook bijvoorbeeld op projectbasis afdelingen ontlasten kunnen, zodat ze projecten loeken kunnen met z'n allen. Na een crisisbeheer wil het gemeentebestuur nou 8 ton uitloeken om de achterstanden van de simmer voor te werken en de dienstverlening voor de inwoners weer op niveau te brengen. Een lange termijn oplossing is er nog net. Die achterstand, die hebben we nou inzichtelijk gekregen. Die achterstand met voortwerk met tijdelijke capaciteit. En dan kan ons personeel gewoon verder met hun reguliere werkvoorraad. Dan is er rust, dan is er stabiliteit. Dan zijn onze inwoners die helpen. En die kunnen de zorg krijgen en de diensten die ze van deze gemeente verwachten mij.